Voel het, binnen kan mijn hart, als binnen kan geskieren. Hoe moet ik het doen in ons allemaal te studeren, ik ga zo studeren. En die college binnen kan een formuleren, vaneren, hij maakt mij bij je zier. Hoe moet ik dat ding in ons gaan die pijn en die leiding is van nou. Als we ons dan focus, dan gaan ons het nou. Die mij kom ook sieren, toen kom ik aan die geimen, nee, dus let ook aan die geimen. Ja, Thijs, Thijs. Kom aan die geimen, altijd in leeuwen, altijd in wit en ik los met leeuwen. Kom aan die geimen, kom aan die stemmen, dus gaan die kijk gamen. Wacht, mijn leven is niet makkelijk, mijn leven is niet makkelijk. Worry. Mijn eerste is voor jou. Ja, vanaf eindjes tot op koppenkruk. Vanaf dagenroep tot op dongerzee. Ben ik het aangepast om besluit om mijn goede ben ik dromen te spat. Ik is hier eerlijk. Ik het ook mijn zondes. In mijn console, maar ik het ook mijn wonders. Maar die mijn pijn in mijn hart. Die liefde is nou in de zon. Die regen in die foto. We gaan naar die het gaan. We moeten ons doen, ons gaan met de zon. Ik was ook aan die draken, die tak in mijn familie, mijn mama en mijn harten. Ik kom ook aan de stekers. Als ik dan kom ik aan op die wekers in mijn klinker, in mijn merkjes. Kom ik aan in die lieve maak ook sassies. Hoe moet je dan rassies? Alle die game, mijn ogen gaan sassies. Kom ik aan die wekers, laat er niet aan de gestapt met de gun in mijn handen, ga bezig met dat en die laat ik, dan koop ik dat voor mensen eet mij niet, gekist uit mijn maag niet, kom ik aan toen de werken op mijn mind, toen vat het met de spine, toen los ik die dingen en laf vat met de spine, dan ik kan die gamen, en ik ga je en de gamen.